Corona heeft een invloed gehad en nog steeds een invloed op het bouwproject. Te beginnen voorafgaand aan de werkzaamheden waarin de grenzen dicht zijn gegaan. Als we kijken naar de nieuwe trams, die komen uit Spanje en die worden gebouwd met spullen uit China. En wij krijgen dus ook de trams langzamer uitgeleverd dan gepland. De impact op het werk is enorm. We hebben onze opkomstlocaties en schafvoorzieningen volledig aangepast. Nou, dat kan een ieder zien aan de twee grote tenten die in IJsselstein en Nieuwegein staan. En die straks ook op Jaarbus komt te staan. Daarnaast hebben we met name de 1,5 meter hebben wij veel op moeten aanpassen. We hebben op sommige processen een mannetje meer, andere een mannetje minder. Of materieel extra. We hebben ook een coronacoach hebben we rondlopen. En die attendeert constant de mensen en coacht die door het werk heen. Nou, heel eerlijk, die 1,5 meter, dat blijft echt een enorme uitdaging om dat goed voor elkaar te krijgen. Wel werken we met vaste teams, maar zeker buiten zitten we gewoon dicht op elkaar. En blijft dat lastig. Nou, we doen er, zoals gezegd, alles aan om corona op het werk te voorkomen. Buiten dat het de planning raakt, is het met name gewoon voor de gezondheid van de medewerkers van belang.